U bent hier op de mestverwaringsinstallatie in Zenderen. Monovergisters. Deze monovergisters leveren biogas. Dat biogas werken we om tot groen gas. Dat is dus aardgaskwaliteit, zodat wij het op het openbare net kunnen leveren. En dat groen gas is goed om voor het verbruik van zo'n 3000 huishoudens. Van de mest, dat is het digestaat. Dat gaat het proces in. En daar gaan we de dikke fractie gaan we scheiden van de dunne fractie. De dunne fractie is de waterige fractie. Die gaat via allerlei membranen en filters, wordt die gezuiverd tot schoon water. En dat schone water, dat is ongeveer 200.000 kuub, dat lozen wij in de beek. Dus dat komt weer terug in de natuur. Als u weet dat 90% van de mest uit water bestaat, dan kunt u zich voorstellen dat we hiermee ook heel veel transportkilometers besparen, omdat we het water niet hoeven te vervoeren. Een ander deel is de dikke fractie. Deze dikke fractie verwerken we verder tot fosfaatmeststof en kaliummeststof. En dat wordt weer gebruikt als bodemverbeteraar en kunstmestvervanger. En een vierde grondstof die we uit dit proces halen is ammoniakwater. Ziet u een van de eindproducten die we hier maken op deze locatie? Dit noemen wij onze fosfaatmeststof. Dus een van de scheidingsstappen die we hier doen is de dunne fractie van de dikke fractie scheiden. Wat u hier ziet is de dikke fractie en in deze fractie zitten de fosfaten opgesloten. En die fosfaten die moeten buiten de Nederlandse landbouw gebracht worden. En deze worden verkocht aan landbouwers in gebieden waar een fosfaatvraag is. Dan moet je denken aan de akkerbouwgebieden in Oost-Duitsland, in Polen. Dus grote graanschuren van Europa. Eerst wordt de mest opgeslagen. De mest die wordt vanuit de pomput, zeg maar, wordt die gepompt naar de mestopslag. Vanuit de mestopslag gaat de mest naar de vergisters. En daar halen we het biogas halen we uit de vergistingsproces. En dat vormen we om naar groen gas, wat weer geschikt is voor het openbare net. We staan hier bij de verwerking van de dunne fractie. De dunne fractie die gaat door een papierbandfilter waarbij het vuil eruit wordt gehaald. Vervolgens door een kazenfilter om het nog meer schoner te maken. Vervolgens gaat die schone dunne fractie door de reverse osmose. De moleculen die gaan door de membranen heen, waardoor we dus schoon water verkrijgen. Maar dat water bevat nog een beetje ammoniak, want ook door de membranen kunnen watermoleculen, maar ook gasmoleculen. Die gasmoleculen die willen wij er dus niet in hebben. Die gasmoleculen gaat nog een keer, het schone water gaat nog een keer door de polletjes om er nog meer uit te halen. Dan blijft er nog een restantje achter. Dat gaat in de grote tanks achterin. Daar zitten ionenwasselaars in, dat is een soort hars. En dat wisselt eigenlijk, die ammoniak-ionen wisselt dat uit. Zodat we een heel schoon product krijgen. Het is heel schoon water.